Een grote foto van Che Guevara sting voor op de discobar. Die was gemaakt van een aantal eideuren. Jeugdsoos het Zulderke in Sint-Odiliënberg. Binnenkort wordt er een reunie georganiseerd voor iedereen die daar vroeger wel eens geweest is. We zijn bijeengekomen omdat ik hier een oproep wil doen aan de kijkers om te komen naar de reunie van het Zulderke. Het Zulderke was een jeugdsoos en dat is 44 jaar geleden toen we het begonnen zijn, november 1971. Nou ja, we dachten nou 44 jaar, we zijn allemaal nu rondje 60. Misschien wel leuk om een reunie te organiseren. Maar ja, het is natuurlijk moeilijk om allemaal die mensen weer te vinden. En de social media, Facebook is natuurlijk een uitkomst, maar ja, televisie is natuurlijk ook een geweldig medium om een oproep te doen. Jongens, meisjes, moet dit niet melden. Ja, en dan hebben ze over een jeugdsoos die toen aan de tijd is geweest. Vertel eens een leuke anekdote over. Ja, in het begin kan ik vertellen dat de discotheek wat we hadden, die was gemaakt van binnendeuren. Van die witte deuren, daar hadden ze er nog van over en daar was die van gemaakt door een timmerman, of door de beheerder toen van het gemeenschapshuis. En de eerste versterker, moest ik voorstellen, nu hebben ze van die mengpaneeltjes, hoe de discjockeys aanstaan. Maar we hadden er geen geld voor en toen zijn we begonnen met een versterker. Dus we hadden eigenlijk 2 versterkers in 1. Dus 2 knieën op, voor alle 2 de pick-ups helder en zaken te kunnen zetten. Dat zijn dan verdienstjes met het begin. Ja, en dan treffen ze zich dan met vrienden, vriendinnen en dan weer dan ook dukker verbond voor het leven, kun je dat dukker ook vinden. Absoluut, want er komen nu 2 mensen naar de reunie, die hebben zich aangemeld, die zijn al 40 jaar met elkaar getrouwd. Dus dan kun je zich voorstellen dat daar, Ja, dat vind ik een leuke anekdote, want nu op vandaag moet de jeugd vooral her gewoon voor ze eigenlijk te vinden. Hè? Ja, eigenlijk wel. Hè. Moest er in busjes kijken en zo om ze te vinden. Dat hoeft het toen niet. Waren het alleen mensen uit Berg die daar kwamen? Nee, zeker niet. Zeker niet. De hele omgeving kwam erheen. Het was maar een klein iets, maar wel berggezellig. Tussen de 50 en de 150 man wat op zaterdagavond kwamen. En trainen gulden. En het pilsje dat werd dan uit flessen geschonken. Want het top was er niet. Die kostte 50 cent voor een kleintje. Nou, dat was toch geen geldje. Wat had je daarmee te maken? Nou, het hoort het Zulderke. En op een gegeven moment hebben we het omgedoopt tot Che. Jeugdsoos Disco Barché. Waarom weet ik niet meer. Che Guevara, ja, een vrije strijder. Misschien dat we ook wel vrij worden strijden in de jaren 70's. Dus vandaar. Maar niks speciaals. Ik weet het niet meer. 44 jaar geleden, hè. Misschien dat ik dat niet meer steeds kan vertellen. Ja, met zo, dat zou toch wel leuk zijn, ja. Wanneer is de reunie eigenlijk? 12 januari 2018 is de reunie bij Café Le Carrefour in Bergen op de Hoofdstraat. Dat is bij Laura en Lars. Vroeger was het bij Pietje. Maar nu is Laura en Lars die wat hier het bier tappen. En dus 12 januari vanaf 8 uur. Dan zit je welkom als oud-bezoekers van het Zulderke. Moest je zich daarvoor aanmelden? Ja, dat zou heel fijn zijn als je je aanmeldt. We hebben een mailadres aangemaakt via zulderke.che@gmail.com. Dus allemaal mensen van middenleeftijd komen even in volle getal hier naartoe en dan maken we dan een gezellig avond. Ja, zeker, maken we een gezellig avond van. Ja, 70 muziek. En het discjockey, dat is Ger Muizers. Toen een van de betere discjockeys uit de Roerstreek. Wat doet Limburg, moet ik zeggen.